Plug-in, plug-in. Hartelijk welkom op deze bijzonder mooie, witte, gekke maandagmorgen. Fijn dat je het allemaal ziet. Onze hoogheid is er ook bij. We hebben hem vanmorgen om 8 uur opgehaald. Bij zijn huisje, de witte meulen. Hij stond er klaar. Hij stond te popelen van ongeduld. Hij is er natuurlijk bij. We hebben hem rondgereden door het ganse dorp. Hij heeft alles geïnspecteerd. Alles goed bevonden. Vanmorgen hij om 9 uur 3 schuit samen met de schutterie gelost. En dat wil zeggen dat onze 56e gekke maandag hierbij is geopend. Ik neem hem mee, maar nog even hartelijk welkom met zijn adjudanten Ed en Jos, onze hoogheid. Plug-in beginnen, Joep, de eerste. En aan mijn rechterkant wordt het vandaag allemaal omdraaid, voor het vanmorgen allemaal omdraaid. Het boerenbroedpaar, het boerengezelschap van het Erikaplein met in het midden de strolende bruidje en broedegom Ron en Renske. Hartelijk welkom! Natuurlijk ook hartelijk welkom onze voorzitter Piet Stroten. Steed achteraan, dat is niks voor de. Onze erevoorzitter Wiel Driessen, hartelijk welkom. Onze bestuur, die heeft nog even gebeten dat het in ieder geval vanmorgen en vanmiddag droog blijft. Welkom, bestuur Jan Pieters. En natuurlijk onze burgemeester, of waarnemend burgemeester moet ik zeggen. Ik heb gelezen, dat is een nieuw functieprofiel en dat leek heel erg op dat vorige. Ik denk, maak het dan gewoon duidelijk, zet op B, gezocht een broer van René Verschuren. Hij is burgemeester Kees van Rooij. En ook hij vanmorgen aanwezig, bijna het ganse college, wethouder Loes Wienhoven. Wethouder Birgit Ottelaak, hartelijk welkom. En dan moet er nog één aanschuiven voor vandaag en dat is wethouder Freek Zelen. En natuurlijk je hebt ze al gehuurd, jong en oud of jong en nog jonger, zien vertegenwoordigd, zien vandaag weer allemaal heen. Kloete Kook! Ja, plug-in. Je zult misschien wel denken, waarom zien nou allemaal die wethouders heen? Ik dacht in eerste instantie ook van, ja, is dat niet een beetje overdreven? Zou je eerst met 4 komen, nou zien ze met 3. En even flitsen me nog door de kop. Ik denk, zal er nog 3 man nodig zijn om mezelf te vervangen? Maar toen ging mij een lampje branden. Dat is toch logisch waarom die heen komen? In dat dorp waar wij wonen, daar is dat allemaal niet waar die vanaf komen. Ga ik maar eens even na. Die hebben geen kandidaat carnavalsvierders zoals Frans van Ooyen, zoals wij hier hebben. Die hebben al zeker geen schutterie zoals die van ons die in OLS winnen. En die hebben geen zangers die 2 keer in 3 jaar het LVK winnen zoals ons eigen Donnezek. En die hebben ook een dorp waar de helft van de mensen op de SP stemt. Die hebben ook geen zesde hermenie. Wie kloot de koop? En die hebben al zeker net zo'n prachtige, geweldige, gekke maandag wie wij hebben. Laat het beginnen, we hoeven niet uit de huur te gaan doen voor wat hij allemaal is. Maar we mogen wel zeker groeit zien
op wat we hier hebben. En dat gaan we u vandaag laten zien. Alaf! Traditiegetrouw beginnen we het programma met de dansgarde. Maar vanwege de sneeuw en de gladheid willen we dat die mechjes vanmorgen niet aandoen. Dus dan gaan we gelijk door met onze adjudanten en die zullen de proclamatie voor gaan lezen. Zij zullen ook gaan vertellen waar we ons vandaag aan moeten houden en wat er wel en wat er niet moet. Ed, ajos! Prins Joep ten eerste, plaggenhouwer van de zuiverste bloed, uit geslacht van de Bergenchef en Boers Marie en Nes van Kursusduur en Nel van Nies. Hey! Hey! Opperschatbewaarder van GSC 33. Hey! Grootste pap van Eve, lid van de bende van Jozef en Janneke, adjudant van de jeugdprins. Burgemeester van de Prinsenallee van Osweer en jonkheer van Château Le Moulin Blanc. Eindigste en terechte drager van de gouden AFAS-bortel van Bart Klepten. Getrouwd met een goed ingeburgerde wortelenpen. Grootste huistkesmelker van Belveld en omgeving. Groot bestuurder bij het mooiste OLS dat er ooit zal komen. Groot verbroker van wandelschoon en witte wien. Beschermheer van het vriendenhok bij Migdoes. Trotse bezitter van het zilveren potlood van de Oldies. Gastheer van het jaarlijkse Grubbevorster Riktoernooi en meester in het valspelen erbij. Ex-bewaarder van de Rus in het Alt-gemeentehuis van Grubbevors. Bij de gratie van zijn adjudanten Ed en Jos en een alwieze rood van 11 laat wijten en duiten verstaan voor iedere plag en plagin dat op 1 februari Gekke Maandag wordt gevierd. Zoals het ons met de paplepel is ingegeven. Tada! De Prins Joep ten eerste het ganse jaar werd bijgestaan door Ed van Teun van Strotenschraag en Doortje van Lamerschang en Jos van Jan van de Berken en Sef en Nientje van Wante Piet. Dat de bewoners van het Erikaplein volgend jaar zoveel kindjes moeten laten zien dat het haren te klein is. Dat iedereen pas naar huis gaat als hij 11 keer het laatste pilsje heeft gedronken. Dat we met deze dag net zoveel plezier mogen maken als met het komende OLS. Dat iedereen mijn voorbeeld gaat volgen en het ganse seizoen de vlaag boete heeft hangen. Ik zal dit persoonlijk met mijn adjudanten en chapiters controleren. Dat iedere plag en plugin die op Gekke Maandag werkt toch onbetaald verlof moet schrijven. Dat er op toch zoveel deelnemers heeft dat hij net zo lang trekt als het OLS. Dat het centrum van Grubbevors zo schoon is geworden dat de plaggen en plaginnen het bestuurvullingsplein niet meer willen verlaten naar de Boerenboulef. Dat op Gekke Maandag alleen Grubbevorster muziek is te huren en dat bij andere muziek iedereen spontaan de plaggenmars uit Voddenbos gaat zingen. Wij dit jaar zo lang Gekke Maandag vieren dat we niet naar huis hoeven voor Dolle Dinsdag. Grubbevors gaat te raken, de tent gaat op de kop.
Met dit trio gaan we het maken. Daar gaan we. Wij gaan voorop. Al dus gegeven op de Vuilenseweg 22 te Grubbevorst van ons regeringsjaar 2010 en zijn gelijken Prins Joep de Eerste. Dank u wel, adjudanten Ed en Jos, voor die mooie proclamatie van onze hoogheid. Hij moet natuurlijk de macht in hand krijgen. De sleutel moet dadelijk van hem zien, zodat hij kan regeren over ons plaggenrijk. En daarvoor wil ik hier onze burgemeester de vuur vragen, want hij zal natuurlijk een woordje tot nog willen spreken, voordat hij zomaar de sleutel af gaat geven. Vlaggen beginnen, ook aandacht. Burgemeester Kees van Rooij. Plaggen en plaginnen. Voordat ik aan u, Prins Joep de Eerste, de sleutel ga overhandigen als symbool dat u vandaag de scepter zwaait over het plaggenrijk, wil ik toch nog een paar woorden zeggen en een paar mensen onderscheiden. Plaggen en plaginnen. Wat is dit carnavalsjaar toch weer prachtig begonnen. Onze Toddenzek hebben heel Limburg bezocht in een marathon-estafette van optredens en staan weer in de LVK-finale komende week. Dan gaan we, Prins Joep, naar Toor. Het is toch wat? Ik hoop van harte dat ze weer winnen, dan zetten we het plaggenrijk komend weekend weer op zijn kop. Plaggen en plaginnen, de Bertha Paulussenbeker past goed hier in het plaggenrijk. Dus jongens, breng hem maar weer terug. Plaggen en plaginnen, Klote Koek die dacht ook een graadje mee te kunnen pikken op 16 januari tijdens de marathon optredens van de Toddenzek. Klote Koek werd blote koek. Helaas bleef ze uiteindelijk toch in een hemdje staan, want zij wonnen de Joekskapelle-wedstrijd niet. Wel kregen ze heel veel media-aandacht, maar het was dan ook pinnekes koud. Wie nog meer wonnen dit jaar zijn Joske en Jori uit Horst. Zij wonnen voor de eerste keer het Tienervastelavondsconcours afgelopen zaterdag. Zonder Horst aan de Maas, plaggen en plaginnen, gaat het met carnaval niet lukken in Limburg. Dat is wel duidelijk. En het blieffeest in Grubbevorst, plaggen en plaginnen, want Sint-Jan heeft een num. En dat betekent dat 2010 nu al een uniek jaar is. Met het Oud-Limburg Schuttersfeest. Grubbevorst gaat niet raken. Nee, Grubbevorst gaat heel Limburg raken. Het hele jaar lang. Prins Joep de Eerste, ik ben hier naartoe gekomen om de Gekke Maandag mee te vieren. Maar ik ben niet alleen. Was het vroeger Marcella die als chaperonne optrad, vandaag heb ik er 2. Zij storten zich straks helemaal in de Gekke Maandag om dat gevoel ook eens mee te beleven. Een dreumelin en een ezelin. Plaggen en plaginnen, hier staan ze, de wethouders Birgit en Loes. En Freek, onze kronenkraai, die staat daarachter ergens. Hulde aan het boerenbruidspaar Renske en Ron en het gevolg op van het Erikaplein. Zitten ze niet op de hei, dan vinden ze tussen de bonen, zullen we maar zeggen. Ik wens jullie een geweldige boerenbrulf toe en we komen zeker ook straks naar jullie receptie. Proficiat ook aan de jeugdprins Wim III en zijn gevolg. En proficiat ook jullie met jullie geweldige receptie en het jeugdprinsenbal. Prins Joep de Eerste, oud schatbewaarder van de gemeente Grubbevorst. Directeur van een onderdakservice van de stad Belveld. Thesaurier van de voetbalclub GFC 33. Vandaag zult u heersen over het plaggenrijk, samen met uw adjudanten Jos en Ed. Beide onder andere ook lid
van GFC 33. Als GFC 33 dezelfde resultaten behaalde als het aantal vertegenwoordigers dat zij hebben dit jaar bij de prinsen van Jong en Oud en de adjudanten, dan zouden ze dit jaar zeker moeten promoveren. Helaas denk ik dat de elftallen na zo'n biestige gekke maandag de komende weken geen bal meer kunnen raken. Prins Joep ten eerste. Grubbevorst is de parel aan de Maas. En die parel wordt verder opgepoetst. Het centrum van Grubbevorst zit op zijn kop voor een pimpbeurt. Grubbevorst is ook een parel in het carnaval. Veel artiesten van eigen bodem zijn eruit voortgekomen en hebben zich ook de afgelopen periode laten zien. Tijdens de zittingsavonden en andere evenementen. U mag trots zijn op al die plaggen en plaginnen en het programma van de plaggenhouwers. Vandaag draag ik tijdelijk, vooral tijdelijk, de sleutel van dit pareldorp aan u over. En ik doe dat nadat ik u en uw adjudanten, Jos en Ed, heb onderscheiden als allereerste, echt als allereerste met de nieuwe onderscheiding van de nieuwe gemeente Horst aan de Maas. Allah! Ja, straks dik gesproken. Burgemeester Kees van Rooij, hartelijk dank. En het belangrijkste, waar het natuurlijk om ging, de sleutel, die hangt nou bij onze hoogheid om zijn inhek. Hij is nou de baas. Plak op beginnen, het dak gaat eraf. Ik kreeg net een sms'je binnen en dat wil ik ook toch niet onthalen. Ik zal het even voorlezen. Volkstom, alle plaggen en plaginnen. Een schone gekke mondig vanuit het Vicarie en een plaggenhouwersgroet van Lei Bezouw. We zullen aan niet denken, Lei, we zullen er zeker een aan drinken. En nou wie een nieuwe hier zou hebben, hier in ons plaggerie, wil ik die natuurlijk ook keer het woord geven. Dus kijken wat hij ons te vertellen heeft, wat hij ons vandaag allemaal aan gaat doen. Plak op beginnen, ook aandacht voor onze hoogheid, Prins Joep de Eerste. Goedemorgen, lief plaggen en plaginnen. Hebben we er zin in? Nee! Mooi, ik ook. Bierstig veel zin heb ik erin. Fijn dat je het allemaal ziet op de mooiste dag van het jaar. Om te beginnen natuurlijk welkom aan het Boerenbroedersgezelschap van het Erikaplein. In het bijzonder onze broedergom Ron met zijn bierstig jong broertje Renske die vanmorgen in de onerg verbonden werden. En dan natuurlijk, maar even terug naar Vicarie, hij heeft net al gemaild. Hij wist natuurlijk dat ik hem mee aan ging halen. Lei Bezouw, de man waar ik dit seizoen alles aan te danken heb. Of ze hier gedacht hebben, een goede buur is beter dan een verre vriend. Of nog erger, moet je gewoon niet wie lopen deze keer. Dit is de eerste keer in zijn bestaan dat hij er op gekke maandag niet bij is, zag ik gisteren. Lei heeft de plaghouwersriek vandaag verruild voor het Jokersriek. Ja, je hoort het goed. Lei laat zich op dit moment vertroetelen door 5 lieve mechjes bij Vicarie en Venlo. Krijg je eindelijk de aandacht die elke vrijgezel wil hebben. Wist je trouwens dat ze Lei 16 liter vocht hebben afgetapt?
Op dit moment wordt er via een internetveiling door alle grote brouwerieën enthousiast opgeboren. Ook welkom Tom Rutte. Tom zit voor het eerst sinds hij in voorsprong met de snot vuur aan in het dorp. Als u hebt kunnen zien, heeft hij een prachtig uitzicht op het Vullingsplein van een geheel gerenoveerde aanleunwoning. Jammer dat iedereen hem nou even de kont toedraait. Welkom ook Jos Gubbels. Wat ben ik blij dat ik op tegen gestemd heb. Mijn vertrouwen in de politiek kan echt niet meer kapot. Tenminste, als ik nog ooit ga stemmen. Welkom ook aan onze burgemeester ad interim Kees van Rooij. Inderdaad, ad interim. Hij is de tijdelijke tussenpoos, nou er een nieuwe gemeente gevormd moet worden. En er huurt en een nieuwe burgemeester bij. Daar had ik nog een geweldig grapje opgemaakt, Tom, maar we hebben hem niet goed afgestemd. Dus dit zal ik niet nog een keer vertellen. Maar ik heb nog wel een andere opdracht voor Kees. Ja, Kees, vandaag ben ik de baas. Ik heb het goed in mijn horen geknapt. Ik heb gehuurd dat er een nieuwe niet-Limburgse gemeentesecretaris zwoer aan het onderhandelen is met de ondernemingsraad over de vrije dag. Mensen, geglijf ook oeren niet. Die wil die arm ambtenaren, en ik kan het weten, ik heb 10 jaar meegeslopen door, en de vrije dag afnemen van de vastenavond. Maar zeg nou eens Kees, wees u er op zo'n dag nou nooit gemeente? Ik ga ervan uit dat alles voor de vastenavond geregeld is en het zou goed zien als die harde werkers uit het Plaggenrijk er een extra krijgen voor de gekke maandag. Welkom ook aan Hans van den Brand. Ik vroeg me namelijk af of Hans hier al de ganse week staat te wachten. Of dat er inmiddels wel werd dat gekke maandag niet 3, maar 2 weken voor de vastenavond gebeurd wordt. Leef plaggen en plaginnen. Wat vindt je trouwens van het gerenoveerde Vullingsplein? Jammer van de Vors, anders was het beslist al gans af geweest. De Vors, niet de Voorstel. Wat ik wel niet snap, is dat hij van Peuten het voor elkaar kreeg over de volle breedte een straat aan te laten leggen. Maar juist voor het gemeentehuis, hoe het vandaag te doen is het einde grote zandbak. Of kun je dan toch een Zuiderboelbaan? Ik vraag me ook af of het feit dat het plein nog niet klaar is, de reden is dat er geen tent staat. Twan Boerne, de grote man achter die tent, is de hockey. Ja, dat dacht ik al, want hij neemt wordt gewerkt. Twan, ik bied u voor het volgend jaar alvast mijn ganse staf goed Belfort aan om een tekening uit te werken voor de tent van volgend jaar. En als dat niet genoeg is, omdat die normaal huis bouwen, vraag ik mijn oud-collega Frans Henwal, die beschikt namelijk over een bijzonder vaste hand die ideaal is om dat soort tekeningen te ontwikkelen. Heb je trouwens al gehuurd, Leef plaggen en plaginnen? Flora Holland gaat vertrekken. Dat zal dan wel betekenen dat die jokershanen dat stuk van nog weer terug willen geven, omdat ze aan een leeg pand toch niks gaan verdienen. Nou, ik weet al een goede bestemming. Het is de ideale plaats om wagens te bouwen voor onze optocht. En dan maar hopen dat het zoveel wagens weer, dat de voorzitter van de optochtcommissie, Erik Niesen, zelfs de tel al kwijt wordt. Bijkomend voordeel is dat we bij slecht weer de optocht dan gewoon door die veiling al kunnen laten trekken. Ziet gewoon allemaal op mijn receptie geweest afgelopen zondag. Ik weet in ieder geval weer bij mij volgend jaar op het lijstje kunnen staan met Prins Rooyen. De speech van Roel Alsters was geweldig. En al die mooie woorden die je mij bijna blozen. Maar
was dat niet ook een open sollicitatie een volgend jaar hier op dit podest te staan met 4 veren op de muts, Roel? Roel, ik zal vast starten met een stevige lobby richting de Prinsencommissie. Ik word nog niet zo gek wie het vanaf. En zie je dan, die had ook al van die mooie woord. Toch wil ik toch nog even op terugkomen. Ik heb het gevoel dat ik toch de meeste aanspraak kan maken op de titel burgemeester van de Prinsenallee. En ik ben alleen bereid af te zien van mijn ambitie als Tom Rutte, Leibezo, Ed Stroten, Gerard van der Vonkel of Sieger zelf net zo'n prachtig podest als Big Phil Roes bouwen. Jouw plug-in, langzaam gewoon ik aansluiten. Nee, ik moet aansluiten. Onze voorzitter, Piet Stroten en de Vors, Tom Hezen, hebben mij nadrukkelijk geïnstrueerd. Ik mag niet meer als 1 A4 lang hier stond te kwatsen. Ik ben blij trouwens dat ze door weer niet hebben aangegeven in welk lettertype dat geschreven moet zijn. Instructies van niks natuurlijk. Je begrijpt dat ik wil eindigen met mijn liefspreuk. En gewets, als grootste OLS-bestuurder heb ik doorin ook het motto van het OLS, ik wil het toch nog een keer zeggen, ik ben er hartstikke trots op, heb ik doorin gebroekt. Met toestemming van onze voorzitter, Servaas Huus. Zo'n half flauwekul vertelt, dan kan het ons niks schillen of dat meer als 1 A14 is. Prachtig gedaan, plak op beginnen, Prins Joep de Eerste. En dan wil ik nou hier, voor het vanmorgen toch omdraait, ons broedspaar de podest hebben. Eindelijk. Jongen, wat duurt dat lang voor er weer een beurt zien. En nou nog langer. Lang op beginnen, mag ik ook aandacht voor de heren van de burgerlijke stand en de prachtige familie en het broedspaar van het Erikaplein. Beste Grubbenorstenaren, goedemorgen deze morgen hier op dit prachtige podest. Van harte welkom hier rond dit schoonste podest op deze mooiste dag van het mooiste jaar sinds jaren. Althans, dat was het. Totdat wij vernamen dat de boerenbruiloft dit jaar werd georganiseerd door die half leegstaande achterstandswijk, het Erikaplein. Heer Hans, het lijkt erop dat de verenigingen er de brui aan hebben gegeven. De Gekke Mondingsvereniging grijpt nu naar noodmaatregelen. Wijken en straten worden nu gevraagd om het zooitje ook maar geregeld te krijgen. Inderdaad. Maar zo deze trend zich doorzetten, heer Roy. Je moet er toch niet aan denken dat ze bijvoorbeeld de Venlose weg gaan vragen. Daar woont tegenwoordig het merendeel van die uitgerangeerde Oud-Prinsenclub. Inderdaad, heer Hans. En ze noemen die straat in de volksmond ook niet voor niets de Oud-Prinsenallee. En volgend jaar komt er weer eentje bij. Hier, die molenaar, hier achter ons. Maar goed, over tot de orde van de dag. Alvorens wij overgaan tot de 56e huwelijksvoltrekking. Uiteraard op de eerste plaats een warm woord van welkom aan onze prins Joep de Eerste. Ja, die zijn er ook weer. Ook wel bekend als zoon van Lee en Nes van het Nijwinkelke. Echter, Lee en Nes zijn al wat jaartjes met pensioen, dus die naaierij zal ook wel met pensioen zijn. In het dagelijks leven is prins Joep verantwoordelijk voor het maken van woekerwinsten bij Urbanus, waarschijnlijk ten koste van niets vermoedende ex-DSB'ers.
Uiteraard ook een warm woord van welkom aan zijn beide adjudanten, Jos van den Bergen alias Yusuf en Ed Straten alias Etje Paraplu. Aangezien beide heren al eens op dit podest hebben gestaan, weten ze dit keer waarschijnlijk wel hoe het moet. Verder natuurlijk evenzo een warm woord van welkom aan onze pastoor Peters. Vorst TomTom, hij wijst in alles de weg. Erevoorzitter Driesen, voorzitter Straten, Jean-Pieters Mathieu en Jannes. En de nog steeds niet bijster slim ogende raad van 11, 12 of 13. Ik ben de tel kwijt. Nou, heer Roy, laten we het onderwerp slimheid dan ook maar eens bij de bekende horens vatten. Want ik zie dat die blauwjassen hier beneden alweer uitgebreid zijn met nieuwe, jonge, vitale leden. Ik moet bekennen, het oogt al wat beter. Ja, dat oogt wel beter, maar dat is optisch bedrog, heer Hans. Want ze doen hun naam toch echt steeds meer eer aan. Want, beste grubbevorstenaren, voor alweer de derde keer in de historie van het bestaan van deze verkwanselaars van onschuldige trommelvliezen, heeft Joekskapel Kloertekoek de titel Zaadste Hermenie van Limburg in de wacht gesleept. Ach ja, natuurlijk weet iedere insider van het wereldje dat dit toch echt de poedelprijs der poedelprijzen is. Niet voor niets de nate poedel genoemd. Sterker nog, er is verder geen enkele kapel in Limburg te vinden die ervoor uit durft te komen dat ze die prijs gewonnen hebben. Exact. Waarop we, Kees let op, waarop we bijzonder trots zijn op dit fraaie podest te mogen groeten. Helemaal. Briefje Kees. Briefje. En we heten hem natuurlijk, althans, van harte welkom. Onze eigen, even kijken. Wat staat erop? Ik heb geen idee. Heer Roy? Grote broer, vaderfiguur en knuffeloom, onbetwist leider in bange verkiezings- en fusiedagen, politiek boegbeeld, kei in de coalitieonderhandelingen, mental coach voor overenthousiaste wethouders, de persoon waarin geheel Horst aan de Maas blindelings en rotsvast vertrouwen heeft, burgemeester Kees van Rooij. PS, er zijn voor mij ook bumperstickers te koop. We rekenen straks wel af, Kees. Maar goed, we zouden hem toch enorm missen als hij niet meer onze burgervader zou zijn en we deze dag zonder hem zouden moeten doorbrengen. Want hij gaat nog steeds frivol door het leven met zijn lijfspreuk, al is de politiek nog zo zot, mij krijgt er voorlopig zeker niet kapot. Nee, heer Hans, daar dank je de koekoek. Het OLS moet nog komen. Ik hoor onze Kees nog zeggen. Menig burgemeester zou er trots op zijn om 1 keer in zijn ambtsleven zo'n prachtig feest mee te mogen maken. Maar ik krijg de hoofdprijs. BCL, LVK en OLS. Tja, niets is minder waar. Maar nu weet je ook waarom Kees nog steeds onze burgervader is. Hij is continu in beeld met zijn cookie-den lachje. Apropos OLS, moeten we daar nog woorden aan vuil maken, heer Roy? Of heeft de organisatie daarmee al heel net op hersenspoeld? Ja, dat is maar de vraag, heer Hans. Ik bedoel, is het benodigde budget al binnen? Zijn alle vrijwilligers al bij elkaar? Nou, nog net niet, zo vernam ik van die van huis. Ik geloof dat ze nog zo'n kleine 2000 handjes en zo'n 750.000 euro tekort komen. Maar mijn naam is Hans Haas. Ik weet van niets. Jij weet van niets? Nee, dat dacht ik al. Maar 750... Oh, staat alles eens Kees. Regel dat even, jongen. Heer Roy, als ik zo naar onze burgemeester kijk, Nou, dan staat er hier toch wat verloren bij. ja, Ik zie iets vreemds aan hem. dat zie ik al jaren. Nee, maar nu is het alsof hij zijn spreekwoordelijke rechterhand mist.
en nu met een prothese door het leven moet. Ja, nu je het zegt, heer Hans. Ik zie inderdaad ook iets raars. Oh, maar wacht even. Zijn stralende muurbloempje staat niet meer naast hem. Of het CDA met een nieuwe kandidaat op de proppen zou komen. Heb je dan iemand specifiek in gedachten, heer Roy? Een echte plag misschien. Iemand die zijn sporen al verdiend heeft op het politieke vlak. Of wellicht een ex-plaggenhouwersvorst. Of dorpsraadslid. Nou, hey Hans. Nu je het beeld zo schetst. Nou, dan schiet mij inderdaad wel iets te binnen. Maar het zou flauw zijn om de nummer 423 van de CDA-lijst vanaf dit bordes in zijn menskleurige hemd te zetten. Nee, heer Hans, dat doe ik niet. Dat zou geen stijl zijn. En dat zou ook geen blijk van waardering geven voor alles wat deze persoon al heeft gedaan voor de plaggenhouwersgemeenschap, heer Hans. Zeer coulant, heer Roy. Lovenswaardig om geen namen te noemen. Hoe het ook zij, dat hoofdstuk is gesloten. Verder met hetgeen waarvoor we hier bij elkaar zijn. Want hedenmorgen staat in het teken van de warmste gedachte der gedachten, de onechte liefde. Inderdaad. Vandaag zijn we hier om getuige te zijn van deze blijde onechtverbintenis. En daarom gaat het warmste woord van welkom natuurlijk uit naar het aanstaande bruidspaar. Zoals het hier voor ons verschenen is. Als mede hun beide families, de Tokkies. Ja, we treffen het dit jaar, beste medeburgers. Hier voor ons staat een zeer bont gezelschap. Met ik weet niet hoeveel verschillende soorten afkomst. Ik durf niet eens aan de namen te beginnen. Maar heer Roy, die doen de schutten van Sint-Jan nog wel wat voor. Want op dat plein hebben ze al een keer het OLS mogen beleven. Oh. Gewoon even een geluidsinstallatie op 25 en de schietbaan is geopend. Laten we toch maar overgaan, heer Hans, tot de orde van de dag. Akkoord. Mag ik dan bruid en bruidegom verzoeken, en liefst heel snel, zich met de ouders en getuigen hier op het bordes te begeven. Nou. Liefst heel snel. Ja, dat stond wel in de tekst. Bruidegom, zijt gij bereid om het ongeluk te aanvaarden? Ja, mooi. Dan gaan we over tot de onechtverbintenis van... De bruid Renske van Boneloek, van Jo en Truus van Neven de fabriek van Gommels. En van Marianne van Wienerwiel en Antje in het zand hoe het reek van de wortelenpen. Speelt in het dagelijks leven op school, doktertje. In het weekend is ze aanvoerster van de Mekkers van GFC. En serveerster bij de brasserie. Leeftijd 14 jaar en derhalve voor de wet nog minderjarig. Goed, ik neem aan dat de ouders blij zijn dat hun poppetje het ouderlijk huis verlaat. Ja, hoor ik. Nou, je hebt het gelezen dat er stond. Ja, je moest het ja zeggen inderdaad. Nou, dat gaat nog wel veranderen als ze ontdekken dat de man naast haar overal zijn privéfilmpjes vertoont. Dat is hij, de bruidegom. Ron van Meuren, Sjaak van Lange Piet, hoe het riek van de jongens Haan en van Jenke van Beksgesruut, hoe dus eigen plaggen riek. Tegenwoordig op zoek naar een hoofdrol, dat hij al zijn hele leven in bijrol vervult. Hadden we vorig jaar nog een optische pech hier op het bordes staan. Nou. Nu staat er een Jonkers Haan uit de stad. Het moet toch niet gekker worden, heer Roy? Tolerantie en verbroedering, heer Hans. Ik neem aan dat de ouders de wettelijke vereiste toestemming geven voor dit huwelijk tussen hun zoon en dit frisse honingbijtje. Ja. Wederom een volmondig ja. Nou, dan staat er ons nu niets meer in de weg om u voor te bereiden op de gruwelijke misstap waarvoor u hedenochtend hier bij ons verschenen bent. Het huwelijk. Want het huwelijk is de kosten en ellendigste band
tussen mens en mens op aarde, die kan worden gesloten voor deze ene dag. Ofschoon wij ervan overtuigd zijn dat gij, alvorens deze misstap te begaan, deze rijk en smakelijk zult hebben beroddeld en overwogen, achten wij het onze plicht als ambtenaar van de burgerlijke stand uw aandacht te vestigen op de voornaamste eisen die ons plaghouderswetboek en dit soort huwelijken stelt. De echtgenoten zijn elkaars ongeluk, laksheid, schuwheid, jaloersheid, moedeloosheid en onbetrouwbaarheid verschuldigd, nu en in de eeuwigheid die ophoudt na deze ene schone dag. Zij verslinden zich over en weer van liefde en verrijken hun huwelijk met een beestige grote kinderschare onder des bruidegoms motto: zolang de camera draait, bij toes draait, ben ik nog lang niet uitgevrijd. De man is hoofd en heerser van de echtvereniging en als zodanig verdient hij bijstand aan zijn vrouw met oppassen, eten, drinken en het hooghouden van de huwelijksplicht. U weet, dit is de plicht om tot het huwelijksgebruik over te gaan. Des vrijdags echter vasten en tot houdingsdag met patatten, looksaus en zure haring en na de stijve rijstepap met zwarte pruimen, oogjes toe en handjes thuis. De man is verplicht zijn vrouw te liefkozen, in huis te vertroetelen, te verwennen en te beschermen tegen al te bereidwillige buren. Tegen net iets te behulpzame minnestrelen, als mede tegen elk ander ongewenst binnenkomend lid. En de man is hem en de vrouw is hem aan liefde en gepaste beleving van de huwelijksplicht verschuldigd. Daarnaast wordt van haar wulpsheid, gehoorzaamheid, koppigheid en bereidwilligheid verwacht. Vrijwillige onthouding met redelijk doel en wederzijds goedvinden is in zich geoorloofd en voor de bruidegom zelfs aan te bevelen. Zo, dit zijn de voornaamste eisen die een plaghouderswetboek aan dit huwelijk of spelproces stelt. Mag ik dan nu het toekomstige bruidspaar verzoeken elkaar de rechterhand te geven? Zo, in één keer goed. Ons aan te kijken en luid, duidelijk en ondubbelzinnig met ja te antwoorden op de volgende vragen. Verklaart gij elkander te nemen als had gij echtgenoten? Belooft gij trouw alle bezittingen en inrichtingen door onze wet en de huwelijkse staat verbonden te zullen verkwanselen? Het gaat goed, hè, Hans? Belooft gij al datgene te doen en te laten wat aan gezelligheid de mensen overlaat en wat zal leiden tot een uitbreiding van de kinderscharen? Dan verklaar ik hierbij u tot man en vrouw. U mag eventueel de bruid kussen. Mocht u daar eventueel moeite mee hebben, dan zegt u het maar. Hij heeft het toch gedaan. Zo, mag ik dan na dat gelabber hier van bruid en bruidegom verzoeken de trouwakte te tekenen, samen met hun beide getuigen, Ale van Simon en Wits hoe het Hoer Genoorden en Bert van Imi van Hoekstra Zaken en van Jelke Nijboer Lammert, hoe door waar ze gaan vastlopen kennen. En ondertussen kan wellicht die zaadste bende hier beneden, als het mogelijk is, een herkenbaar liedje spelen. Dat lukt niet. Ja, dacht ik al. Begint goed.
stopt het. Zodat die jonge vitaliteit van die nieuwe leden zijn, heer Hans. Samen stoppen gaan makkelijker samen beginnen. Juist. Nou, heer Roy, het gepeupel hier, dan wil de tent in, de café in, natuurlijk. En het bier in ieder geval. Het wordt ook de hoogste tijd voor het officiële voorlezen van de trouwakte. Heden, maandag 1 februari van het jaar 2010, verschenen voor ons, ambtenaren van de burgerlijke plaggenhouwerstand, ten einde een kort en miserabel huwelijk aan te gaan. Renske van Boendeloek, van Jo en Trust van de fabriek van Gammans en van Marianne van Wiel en Antje Innocent, Oedriek van de Wortelenpin. Samen met Ron van Meuren, Sjaak van Lange Piet, Oedriek van de Jokesaan en van Jetje van Bekskesruut, Oeders eigen plaggenhouwersriek. In naam der wet verklaren wij, ambtenaren van de burgerlijke plaggenhouwerstand, dit onechte huwelijk als voltrokken. Plaggen en plaginnen, Allah! Allereerst natuurlijk de felicitaties aan het kerstverse broedspaar Renske en Ron. En je mogen straks allemaal feliciteren in cafézaal De Vonkel, waar ze receptie hadden. Natuurlijk een woord van dank aan onze heren van de burgerlijke plaggenhouwerstand. Je hebt ze misschien herkend. Roy Huus en Hans Geloe, dankjewel. Dan hebben we nog een uitnodiging voor onze burgemeester. Adjudant Ed heeft het in de hand. Ik weet niet of ze hem even achterneven kan schrijven onder het motto van een broeluf, kump een broeluf. De Reuvelschool en de Springmeiden die gaan viseren en die hebben vrijdag 12 februari een schoolboerenboeluf. Zal op ludieke wijze zullen ze met elkaar trouwen en natuurlijk willen ze onze burgemeester en de rest van het college van harte uitnodigen en uiteraard ziet gij ook allemaal welkom. En dan wil ik nog hier van de boerenboeluf van het Erkenplein de voorzitter Pim Gubbels hier naar boven hebben. Ja, kom op de blazen. Ja, oké. Pim de Wets, het is beroep om de organiserende vereniging te onderscheiden met een hoesorde vanwege verdiensten. Ik heb al een keer eerder gezegd dat gij als Erkenplein of wij eigenlijk een beetje een gok noemen, maar we hebben nog nooit een stroot gehad die het organiseerde. Ik heb ook al gezegd dat het fantastisch georganiseerd is en dat we een hele mooie boerenboeluf hebben dit jaar. En daar is ik als voorzitter en natuurlijk ook de rest van het gezelschap een grote hand in gehad. En ze hebben mij gevraagd, het bestuur een beetje boete dik neven gewoon, om die hoesorde persoonlijk om te hangen. Onze hoogheid. Een mooie hoesorde voor Pim Gubbels. En ik zou je Kloetik ook nog even willen vragen nog een nummer te spelen. Dan jij dit gezelschap even weer op de kerststoel.
Laten we beginnen. Het is ook Dukbroek, een heel wat des, ook nog wat andere hoog geplaatste onderscheidingen uit te reiken, waaronder onder andere een golden vlaghouwer. Dit gebeurt dit jaar ook. We hebben het gistermiddag al gedaan. We hebben de golden vlaghouwer namelijk uitgereikt aan Frans van Ooyen. En Frans, ik kan daar vanwege gezondheidsredenen helaas niet bij zien, vandoor dat we gisteren bij hem neer zijn gegaan. Ik wil nog even opnemen wat hij allemaal voor de Gekke Mondigsvereniging de Vlaghouders en voor de Gekke Mondig in het bijzonder gedaan heeft. Onder andere 18 jaar lang wagenbouw van Prinsenwagen en andere Prinsenwagen. ...16 jaar, Rood van Elf. Al 5 jaar voorzitter van de Aldere Rood. Had je dan bij Wilwine in 87. En zelf was hij Aldere Prins in 2007. Meer als terecht en van harte verdiend en nogmaals van harte proficiat. Maar we hebben nog wat, iets bijzonders, wat we niet zo druk hebben. Een heel bijzondere onderscheiding mogen wij vandaag uitreiken. En dat wordt een onderscheiding voor Hans Kepser. En dan wil ik ook hier even die mekje naar boven vragen. Ria, ga even aan deze kant staan, Hans. Ja Hans, gisteren wist ze al onderscheiden door de heren van het BCL, maar we vinden dit toch net iets belangrijker. Hans Kepser, vandaag 22 jaar lid van de Rood van Elf. Ik weet niet wie voor jaar, maar heel lang flaptekenaar en hofleverancier van tekeningen voor ondernemers en prinsen. Lid van het illustre gezelschap De Blauwcup. En ik heb vernomen, een aantal jaar in een kersentijd noemde jij dat nacht bij de Rood van Elf. En voor al dat wat ze gedaan is, Hans, dat het mij bijzonder goed dicht vanmorgen of onze hoogheid gaat te doen, uit te reiken een golden hoesorde. Ja Hans, nou is dat alles gold wat er blinkt. Golden plaggenhouwer, golden hoesorde en natuurlijk een golden mechje nevendig. En daarvoor, ja, is iets minder, maar een prachtig busje bloemen. Nogmaals, Hans, proficiat, Ria, proficiat, hartelijk dank voor de inzet al die jaren. En ik hoop dat we er nog lang gebruik van mogen maken. Plaggen beginnen, Hans en Ria Kepser, dank u wel. En dan heb ik, voor dat lijpe zou ik vanmorgen sms'en
nog een berichtje gekregen en ik weet niet of het gans goed geschreven is, maar daar staat Vene, Vede, Vins. Ik weet niet of dat laatste misschien Vinci moet zien, maar ja, we laten ons gewoon verrassen. Ik zou Klote ook willen vragen nog een nummer te spelen uit dat onuitputtelijke repertoire. Laat gaan! Heb je hier wel eens een half oor op een peert gezeten? Nee, niet! Dag even dat ik binnenkort neer solo. Wij, Cleopatra en Ike, zijn opgegraven in het grote keizerrijk, Leizerrijk. Ike loog tot ten slotte lekker te rusten met mijn Cleopatra. Badje, badje. Ach, jongen, ik heb niks anders gedaan 2000 jaar. Maar als ze daarna opgegraven was en die maken open die tombe en ik kijken, schraal voesten. Ik zeg, doe die tombe. Wie schrikken ons kapot, hè, Cleopatra? Dat denk ik. Maar schrale voesten, ook een gevonden Romeinse weg. Romeinse weg. Wie boete kijken? Alle Romeinen weg!
En straks is misschien een laser weg. Misschien. Alhoewel, Piet groot gewicht. Zet vrouw. En grote Mercedes, zegt hij zelf. Viva Cesare! Viva Cesare! Hoe zijn die twee idioten die ons de keer hebben achtervolgd? Weer weer achtervolgd door twee idioten. Maar wees snel gekomen heen. Ja. Maar wie kijken? Boete uit de graftombe. We zijn geen kamelen. Nee, vroeger bij ons in Egypte had ik een grote moderne kamelenfamilie. Farm. Zo een met meerdere verdiepingen. Een kamelenflat. Maar toen brak de 8e blok van Egypte uit, de kamelengriep. Dat wordt een grote ramp. Zie. Dus ook kamelen weg. Daarom wij stiekem moet die graftombe komen en dikke knollen schoepen van lijzer. Hoe dat lijzerrijk? Hoe dat lijzerrijk. Oh, lijzerrijk? Oh, lijzerrijk. Nou ga je ook weten waarom je zo snel hier zien. Kijk de muziekgedel aan. Dat is niet, ja, we hadden vroeger geen cd-speler. Maar nou ga je ook weten waarom we hadden die knollige schoepen bij die lijzer. En ga je nou ook weten waarom we zo snel lezen, hè? Dat waren Friese doorlopers. Ik is Cesare, hij samen met die witte dame. Mijn geliefde Cesare noemt me altijd zijn witte dame. Dat komt door mijn mooie blanke huid. Die heb ik omdat ik hem iedere dag bad in ezelinnenmelk. Door een blie dat onze grootste krijger, Kees, nog net voor zijn komst het Serumsrijk veroverd had. Want dankzij die ezels en ezelinnen behaalde ik mijn mooie tijd. Tent. Oh, tent. Wie moet je hier als tent opslaan? En weer kijken, maar anderen we tezamen zitten. Geen tent! Nee, wij hebben zeker Neptunus net vereerd. Nee, Cleopatra, Neptunus is de god van de zee, niet van Hors aan de Nijl. Wie zien hij, Cesare en Cleopatra, op zoek naar de beste krijgers? Wie hebben gezien, de beste krijgers hadden hier een grote tent. Voor zes grote tenten in november. Dat moeten wel hele goede krijgers zijn geweest. Jong, ik kijk een tent weg, klinkers weg, Romeinse weg. Marcella weg. En alle onze krijgers weg. Jongen, de sneeuwstorm. Oh, woestijnstorm. Ik heb gehuurd, die waren Die krijgers waren Ja, ik is Cesare doet de grote oproep aan alle krijgers van de Limburgse rijken. Samen met Cleopatra en ik het Horstiaanse Rijk opnieuw te veroveren. Ja, op 4 juli. Oh. Maar opperkrijger Kees en opperkrijger Joep, kom even hier staan, Alore. Het is ook dit jaar niet veel. Ik ga nog wat in die oren flusteren, wat niemand me huurt. Ik heb gehuurd op 4 juli, ga ik goed uit moeten kijken. Ik heb gehuurd, er zijn veel bolletjeslikkers. Ik zelf kijk niet op een balk. Ja, beste mensen, er zijn er nog maar 2 die roet in de prei kunnen gooien. En er zijn die 2 idioten die ons van volgen. Volgens mij ga ik de muziek aan, daar komen ze aan. Hoi, hoi, hoi. Cesare!
is groot. En snor weg. Ah, mijn vrouw wil altijd op Londen hoor. Zo. Goedemorgen. Goedemorgen. Ik kom nog behoeden tegen twee van die dwazen. Ik haat die Romeinen. Ja, en Obelix is een kwaad. Huur maar wat er zit. Ik ben ontzettend kwaad. Dat zeg ik toch? Ik dacht nog even een evenhorstwijn te kunnen scoren in het grote Leizersriek. Maar elke keer als ik dat everswijn in het vizier had, dan kwam zo'n kleine dikke met zijn groen pak en zijn geweer op de nek en dan schoot dat ding weg van mij. Jongen. En Dobie komt, ik heb nog maar een urkje. Ja, Een urke? Wieso is er nog maar een urke? Ja, dat is het arrangement voor de dame, hè. 2 schravelen voor gratis schipje zitten. En dan heb ik nog een urkje voor. Ik mis. Heb ik trouwens al gezegd dat ik ergens op links? Dan gaat er ook nog eilen. Nee, vertel eens, maak me gek. Ik proot een beetje wie Martijn van Klote Koek nou, hè. Kijk, grappig is Volgens mij is hij namelijk gereïncarneerd en loopt zich nog ergens in rond. Ja, natuurlijk. Het ding is ook gereïncarneerd en de loopt zich tegenwoordig nog rond als ze die vinden weet. Dat is al 30 kilo afgevallen, ja. Nee, ik bedoel, niet zo dit kleine driftige met zo'n snor, die van de D66. Ah, ja. Hallo, hoi, hallo, hi, hallo, hi, hallo, hi. Wat is die gaan doen? Heel veel stemmen. Ja, dat zal ik wel overgenomen hebben van Poppy Josje dan. Dat is niet wel als niks, want Dick Max wel woon wat ik zeg. Ah, is dit te moeilijk of zo? Ik vond het nog wel leuk. Ja. Maar, hoe willen we komen zien, we willen Geert dat de burgemeester gewoon... beschermen tegen de indringer. Ja, tegen de indringer. En speciaal daarvoor heb ik uiteraard mijn toverdrankje meegenomen. Is de burgemeester oké? Oh, ja. Dat is ook toevallig. Is de andere snip bezig. Kom, ik zou zeggen, kom even naar voren. Ik heb mijn toverdrankje, wat inmiddels open is gegaan in mijn buideltje, waardoor mijn buideltje zeiknaad is en het zout vol. Maar moet je hier even de hoed af, denk ik? Nee, ik kon het echt niet heuvel. Ook edele hoofd is. En dan even, de adjudant even de bril vasthouden. We moeten gewoon echt geen pin doen, hoor. Echt niet. Maar dan drink je van dit toverdrankje en dan moet je eens opletten wat er gebeurt. Roffel, Harry, oh, dit gaat fout. Ja, dit gaat heel fout. Ja! Hij is onoverwinnelijk geworden, leven keizer Kees! En wat er ook gaat gebeuren komend jaar, Kees tijd volgend jaar weer hier op het oude gemeentehuis. En wie zullen ervoor zorgen dat die indringers
hoe het Romeinse Rijk opgegaan was Schaarvoesten. Dat die meegenomen werden, de kroeg in zat gevoerd en weer naar bed gelegd werden. Want er is hier maar enige echte heerser. En dat is Kees. En waar is Cesare gebleven in Schietaf? Nee, niks Viva Cesar. Weg met Cesar! Weg met Cesar! Leven Kees! Leven Kees! Kom, we nemen ze mee. Kom, we nemen ze. Ja, we hadden nog geen einde, maar dit is het einde. Ja, dankjewel. Er is maar één echte keizer, dat is onze Kees. Aangegeven, prachtige ekwerk van onze Caesar, Cleopatra, Asterix en Obelix. Hier stonden Theo Klevers, Josefa Koelen, René Verscheuren en Twan Reloe. Dankjewel. We gaan beginnen. We gaan naar de receptie van de Boerenbroeluf. Want onze leven hier struit al duchtig met de confetti. We gaan naar binnen. We zijn nog straks terug onder de optocht om 2:30. Laten we beginnen. Een mooie gekke bonding. Esta boa, vou esperar aqui.
Dus geen band! Ja, maar die andere haat je heel slecht! Ik stond al net op de paard en dat is beter. Ja, dat is niet waarschuwing.
Hey, Guy. Guy. We hebben een foto genomen, ja. Johnny met een oplosbonnie. Hey, Theo. Heb jij toevallig Johnny gezien met een oplosbonnie? Hey, Theo. Hey Peter. Alles goed, jong? Prima, joh. Alles goed, hè? Ja, ik kom erop. Dank wel. Kijk eens hoe, joh. Hey, ja.